Hoi, ik ben Ilona en in deze video wil ik toch nog even naar het certificaat kijken. En ik kwam wat berichten tegen. Ursula von der Leyen introduceert het EU Digital Certificaat, die lidstaten per 1 juli 2022 verplicht moeten invoeren. Alleen hiermee kan binnen de EU gereisd worden. Nou, deze video van Ursula is niet van dit jaar, maar van 16 juni 2021. En ja, toen is per 1 juli het certificaat ook uitgerold. Dus dit is van vorig jaar, niet dit jaar. Verder heb ik nog even gekeken bij de European Council of the Council of the European Union, waarin staat dat de huidige regelgeving omtrent certificaat verloopt op 30 juni 2022. Er is al besloten vanuit de Raad dat ze het willen verlengen tot 30 juni 2023. Maar dat moet nog door het Europese Parlement. Want deze Raad, dat heb ik al eens eerder aangegeven, heeft alleen raadgevende functies. Die kunnen dus geen wetten, verdragen maken. Dus dan moet het eerst door het Europese Parlement. En nou ja, ik weet niet of mensen de laatste tijd wat video's hebben gezien van het Europese Parlement. Maar er is veel tegenstand tegen wat er gebeurd is en wat er zich afgespeeld heeft de laatste 2 jaar. Maar goed, ik wil even goed gaan kijken naar de energie van het certificaat. Even kijken wat daar uitkomt. We hebben pentagram 4, we hebben matigheid, centrale kaart, we hebben bekers 8 in het verleden, we hebben de zegenwagen onder matigheid en we hebben pentagrammen 3 en de ster. Wat dat betreft hebben we 3 grote arcana kaarten. Nou, voor mijn gevoel proberen ze nog vast te houden aan de macht die ze dan hebben, of in ieder geval ze willen naar buiten laten overkomen alsof ze nog macht hebben. Voor mijn gevoel is dit gewoon een lege huls, die hele EU. Er is al balans en heling aan de gang. Heel bijzonder, in het verleden zijn we eigenlijk al weggegaan van dit hele systeem. Dus ik geloof ook echt dat de EU gewoon een lege huls is. Dat het gewoon een grote poppenkast is naar buiten toe. Ik wil niet zeggen dat de mensen die daar nog werken daar allemaal van op de hoogte zijn. Maar ik heb het gevoel dat die echt de bovenste laag zo goed als weggehaald is. Of dat ze ermee aan de gang gegaan zijn vanuit de Witte Hoede. Maar we vertrekken, het zijn 2 vertrekkaarten. Dus ook onder de centrale kaarten staat de zegenwagen wat ook vertrek is. Dus we gaan weg van dit hele systeem en we gaan ook weg van volgens mij dat certificaat. Ik zie dat niet zozeer nog ingevoerd worden. Een heleboel landen hebben het ook opgegeven. Dus het zou wel heel raar zijn als dat nu opeens weer terug wordt ingevoerd. Dan hadden ze dat waarschijnlijk al lang al aangepakt als ze nog zoveel macht zouden hebben. Het is niet logisch meer als ze dat nu nog gaan aantrekken. En zoals ik aangeef, ze willen wel dat het verlengd wordt. Ze willen wel dat het doorheen komt. Maar het moet eerst nog door het Europese Parlement. En er op dit moment is er eigenlijk weinig nog waar ze dat op gaan baseren. Of waar ze dat er doorheen gaan krijgen. En dat geeft voor mij ook aan dat ze zo weinig macht nog hebben. Want normaal gesproken hadden ze dit al lang al doorgevoerd. Zaten we nu al lang al in een systeem met een digitaal pas. Hadden we al geen toegang tot het internet en konden we wel fluiten naar onze centen. Laten we eerlijk zijn. Als ze zoveel macht hadden, hadden ze dat er al lang al doorheen geduwd. Maar dat is mijn mening. Of in ieder geval hadden ze een betere positie gehad dan wat ze nu hebben. Want ze worden eigenlijk aan alle kanten onderuit gehaald. In de media ook. En zelfs in de media, natuurlijk wel de alternatieve media, maar in de gewone media komt steeds meer naar buiten wat dat betreft. En dat was echt niet mogelijk geweest hoor. 1 of 2 jaar geleden. We zien in de nabije toekomst dat er hard gewerkt wordt aan iets heel nieuws. De ster staat ook voor bescherming, ook off-world. En ik denk ook dat we echt bescherming krijgen vanuit andere werelden, andere dimensies, om dit proces goed te doorlopen. En het zou mij niets verbazen als dit ook voor een soort samenwerking staat. Want dit is een samenwerkingkaart. Dus ik denk dat we ook steeds meer dingen naar buiten komen over andere levensvormen, over andere dimensies. Dus ik denk wat dat betreft dat we echt op een punt staan waarin de wereld volledig opengegooid gaat worden, maar op een hele andere manier. En ik moet eerlijk zeggen, ik zit er echt naar uit te kijken. Dat lijkt me helemaal geweldig. Maar helaas zitten we nog in dit staartje. En ik heb ook het gevoel dat het niet zozeer met een dag of een datum te maken heeft. Maar wat ik ook al eerder heb aangegeven, wat ik ook al gelezen heb bij anderen, is dat het gaat om gebeurtenissen.
Er moeten gebeurtenissen, bepaalde markers moeten er gebeuren. En dan wordt het weer doorgezet. Ik had ook gelezen over dat de Oekraïne, dat er gewoon dat ze daar ook groepen kinderen zijn tegengekomen, wat ze ook niet verwacht hadden, want ze kwamen er echt alleen voor de biolabs. Maar ze vonden iets heel anders, waardoor het ook langer heeft geduurd dan ze hadden gedacht. En dit gebeurt wel vaker. Wat ik bedoel eigenlijk met dat de witte hoeden in controle zijn, is dat ze de grootste vernietigingswapens hebben ze voor gezorgd dat ze niet meer gebruikt kunnen worden. Maar dat betekent niet dat ze alles letterlijk allemaal onder controle hebben. Ze kunnen nog bepaalde dingen aanrichten. En bijvoorbeeld dit met de kinderen was onverwacht dat ze dit tegenkwamen. En ja, dan moet daar wel goed op gereageerd worden om dat in goede banen te leiden. Dus ik denk dat dat ook een van de grootste problemen is. Dat het schoonmaken, de draining the swamp, dat gewoon veel meer omvat dan ze zo van tevoren hadden kunnen bedenken. Ik wil in ieder geval naar de energie van Nederland kijken. In Nederland gebeurt er natuurlijk ook van alles. Om eerlijk te zijn kan ik het bijna niet eens meer bijhouden. Maar er is ook heel veel naar buiten gekomen over het WOP natuurlijk. De WOB en die documenten die vrijgekomen zijn over waar het kabinet al zijn besluiten op gebaseerd heeft. En dan komt ook echt naar buiten dat het complete onzin is geweest. Dat er heel veel dingen ook helemaal niet klopten. Dat zullen we meer en meer gaan zien. Er komt gewoon zoveel naar buiten. Ik las vanochtend nog een artikel op het AD. Helaas een betaald artikel, vind ik jammer. Over een meisje van 14. Die dus 2 jaar lang gebruikt is of misbruikt is voor video's. Toen was ze 12 toen dat begon. En ik denk dat we dat meer en meer van dit soort verhalen gaan horen. Hoe diep dat gaat, hoe ver dat gaat. En nou ja, goed, laten we eerlijk zijn. Zo jong als baby's worden gewoon gebruikt voor dat. Het is, als ik eraan denk, dan word ik er al misselijk van. Maar goed, dat soort dingen zullen ook naar buiten moeten komen. Mensen moeten echt begrijpen op welk niveau we het hier eigenlijk hebben. Wat er allemaal gebeurd is. En dat wordt langzamerhand steeds meer naar buiten gebracht. Dus aan de ene kant was het ook goed dat dit naar buiten werd gebracht. En ik krijg trouwens ook de page van Zwaarden. En aangezien ik over dit onderwerp praat, over dat de dingen in de media naar buiten worden gebracht. Dit staat ook over, gaat over informatie. Dus er komt steeds meer informatie over dat soort dingen naar buiten. Gewoon dingen waar de meeste mensen eigenlijk nooit over gehoord hebben. Want dat werd natuurlijk weggemoffeld. En het is nu belangrijk dat dat naar buiten komt. Maar de energie van Nederland. Aas van staven. Zwaarden 9. Ridder van pentagramma in het verleden. Bekers 2 onder de zwaarden 9. En we hebben 9 van pentagramma. En ik trek nog een extra kaart. De koningin van zwaarden. Dus op zich wel interessant. Want we hebben dus dat er nog best wel veel angsten naar buiten komen. Dat er nog best wel veel van wat gaat er gebeuren. Wat komt er naar buiten. Dat mensen toch nog angstig zijn, waarschijnlijk ook door de prijsverhogingen. Mensen weten niet hoe dat gaat. Natuurlijk de prijzen schieten de pan uit, vliegen de pan uit. Het is echt, ik kan me voorstellen voor een heleboel mensen, ook voor mijzelf, is dat heel onprettig. Ik heb wel het gevoel, ik heb het volste vertrouwen dat het goed komt. Het zit natuurlijk ook heel veel met voeding. Ik heb ook het gevoel dat er bewust bepaalde voeding uit de schappen wordt gehaald, omdat daar gewoon een heleboel troep in zit. Ik denk ook dat we dat steeds meer naar buiten krijgen. Tenminste naar buiten gaat komen wat er nou eigenlijk echt allemaal in gezeten heeft. En ik denk dat dat natuurlijk heel veel angst voor mensen omhoog brengt. Het gaat om je zekerheid. Het gaat om van als je zo meteen niks meer kan betalen. Dan kan je je huis kwijtraken. Je kan een heleboel dingen zakken in elkaar. Het gaat ook om heling. Het gaat ook dat we realiseren dat de kracht echt in onszelf zit. En dat wij echt kunnen manifesteren wat wij willen. Zeker met de energie nu. Er is ook heel veel energie de laatste dagen naar binnen. Tenminste, dat gevoel heb ik. Binnengebracht, zo gezegd. Ik voelde het zelf ook. Ik was soms gewoon back af. Dat ik echt dacht dat ik heel lang gefeest had. Zo'n gevoel had ik. Die jaren liggen gelukkig al heel ver achter mij. Maar dat was echt een gevoel van, wat is dit? Heel vermoeid en zo. Maar dat is allemaal nieuwe energie komt nu binnen. We zijn echt aan het voorbereiden om veel krachtig te worden. Maar dat heeft heling nodig. En
angsten die naar boven komen, pijnen, woede, frustraties. We mogen er nu mee omgaan, want eigenlijk is dit een nieuw begin op energetisch niveau. Een nieuw begin om met onze energie om te gaan. En ik denk in Nederland dat dat steeds meer komt. Het is uiteraard altijd aan ieder van ons zelf of we er wat mee doen of niet. Sommige mensen zullen alleen maar meer en meer in hun angst schieten, meer en meer negatiever worden, echt helemaal een soort vicieuze cirkel, maar dan naar beneden. En andere mensen zullen juist de heling vinden, de kracht vinden om juist er bovenuit te stijgen. Want zeker voor de nabije toekomst is onafhankelijk en ook op gezondheidsgebied, ook met voeding, dat we gewoon een hele andere kant op gaan. Hele andere manier van inkopen doen, zoals ik al aangegeven heb eerder en andere mensen uiteraard ook. Ga lokaal, ga gewoon kijken ook wat je binnenkrijgt. Ga kijken of je jezelf kan ondersteunen als dat nodig is en kijk ook heel goed wat is waar, wat is niet waar. Voeding, gewoon natuurlijk letterlijk voeding, maar ook wat je binnenlaat, gewoon qua lezen, qua wat je ziet. Het is nu heel belangrijk dat je daar gewoon echt ook een soort onderscheid in gaat maken van dit voelt wel goed voor mij en dit niet. Of dit voelt gewoon niet waar en dit wel. Het is heel belangrijk dat we dat nu gaan doen. Ik wil ook nog even naar België kijken. Wat is de energie in België? Even kijken. België. De toren. De toren in België. We hebben de Page van Zwaarden. Dat is de centrale kaart. We hebben het oordeel in het verleden. We hebben bekers 7 onder Page van Zwaarden. En de koningin van Zwaarden voor de nabije toekomst. En de koning van pentagrammen. Oh, dat is wel interessant. Dus op dit moment gaan er een heleboel dingen in elkaar storten daar in België. En dat kan best wel wat schokken omhoog brengen bij bepaalde mensen. Waarschijnlijk ook natuurlijk de prijzen, die uiteraard daar ook de pan uitstijgen. Dus er is heel veel gaande. Dus mensen beginnen nu te schrikken van wat is er aan de hand. Er komt ook steeds meer informatie naar buiten. Ook in België. Over dingen die gebeuren. Misschien met het kabinet, met bepaalde personen of in de media. Er komt steeds meer informatie naar buiten. En dat kan mensen ook in verward brengen. Dat ze niet meer weten wat ze nu wel of niet willen. Dat kan tot heel veel verwarring leiden. En dat is ook nodig, zodat mensen zelf naar zichzelf gaan luisteren. Dus ja, soms moet je het heel oncomfortabel voor mensen maken, zodat ze weer door kunnen pakken en verder kunnen kijken. Uiteraard ligt het weer helemaal aan hoe ieder gaat reageren. Dat is aan ieder voor zich. De een zal in die totale verwarring gaan en helemaal, wat moet ik nou? En juist iemand anders voelt opeens die kracht van nee, ik ga die kant op, dit is goed voor mij. Ik ga op deze manier zorgen voor mijzelf, voor mijn gezin, voor mijn geliefde. Dus er is heel veel gaande, maar de toren betekent wel dat hele oude structuren in elkaar aan het klappen zijn. En voor de nabije toekomst uiteraard weer het onderscheid. Wat is belangrijk, wat is waar? En ook weer, de koning van pentagrammen is ook dat mensen initiatieven gaan ontwikkelen, dingen neer gaan zetten. De koning van pentagrammen is een heel aards persoon, die eigenlijk echt die handen uit de mouwen gaat steken van oké, we willen dit niet meer, wat willen we wel? Dus ik denk ook dat de komende periode in België, dat er ook steeds meer mensen andere initiatieven gaan tonen van maar we willen het op een andere manier. Dit is niet meer wat we willen. Dus dat is op zich wel heel mooi. Maar er kunnen nog wat schokkende dingen naar buiten komen. Dan wil ik ook nog naar Duitsland kijken. We kijken naar de energie van Duitsland. Even kijken, de energie van Duitsland. De keizerin. Dat is wel een mooie. Staven 4. De page van pentagrammen in het verleden. Zwaarden 8 onder de staven 4. En staven 5 voor de nabije toekomst. En bekers 9, dat is wel interessant. Dus er komt wel een nieuwe, meer vrouwelijke energie in, zeg maar, in Duitsland. Maar mensen zitten nog wel vast. Er zitten nog best wel veel mensen vast in hun eigen systemen, in hun eigen manier van denken. Weer voel ik toch ook weer die gehoorzaamheid, dingen niet willen zien. Dus bewust dingen niet willen zien. Ik zag vanochtend nog een video van iemand. Nou, mijn Duits is gewoon echt slecht. Daar ben ik heel eerlijk in. Maar ik begreep een beetje. Er was iemand die droeg nog steeds een masker. Dat hoefde niet meer. Dat was in het Duits. En die man die bleef zichzelf maar verdedigen. Nee, maar dat is voor mijn zekerheid. Ja, maar meneer, het is helemaal niet bewezen dat dat helpt. Ja, maar het is voor mijn zekerheid. Het is ook voor de anderen. En het was echt heel vreemd. Maar deze persoon zat helemaal
verwikkeld in zijn eigen beperking dat hij dus een masker moet dragen. Dat hij dus, nou ja, in dit geval de blinddoek, maar dan voor de mond. Dus wat dat betreft, ja, heel bijzonder. Maar ik denk dat daarin ook veranderingen komen. Er zijn ook volgens mij ook nieuwe initiatieven. Ik denk dat ook mensen meer die gelijkgestemd zijn elkaar meer en meer gaan vinden. Want er zijn natuurlijk ook heel veel wakkeren in Duitsland. En ik denk dat die meer en meer bij elkaar gaan komen. En dat zal heel krachtig zijn. Want juist het bij elkaar komen van mensen, dat ze eigenlijk een nieuwe energie gaan neerzetten, op een nieuwe manier dingen gaan manifesteren of neer gaan zetten. Dat is heel belangrijk om de energie sowieso te veranderen in dat gebied. Overal ter wereld is dat zo. Als mensen bij elkaar gaan komen, dat is zo krachtig. Bewuste mensen, er hoeft maar een heel klein groepje te zijn vele malen krachtiger dan een hele grote groep onbewuste mensen. Bewust manifesteren, bewust dingen neerzetten is zo belangrijk. Dat kan al zoveel verandering in de energie weergeven of in ieder geval gewoon een verandering optreden. Door zeg maar als groep bij wijze van spreken te mediteren op bepaalde dingen of energie ergens heen te brengen of iets neer te zetten. Dat kan al een grote verandering veroorzaken. Dus onderschat dat niet. Onderschat niet je eigen kracht. Gewoon al als persoon alleen, als je bij wijze van spreken gewoon je eigen energie gaat neerzetten, is al zoveel krachtiger dan een groepje onbewuste bij elkaar. Hou dat ook in je achterhoofd altijd van ja, dit bewuste energie neerzetten is zo krachtig. Daarom willen ze ook, tenminste de duisteren niet, dat we dat gaan doen. Dat we niet realiseren hoe krachtig we zijn. Ik zie in de nabije toekomst nog wel wat geharrewar. Dus er zal er nog wat strijd komen. Misschien ook in de politiek wordt er wat heen en weer getrokken. Maar uiteindelijk voel ik ook wel dat er een soort ontspanning gaat. Dus waarschijnlijk uit het geharrewar komt iets goeds. En ik denk dat dat ook nodig is, dat mensen ook wakker worden. Zeker als ik die man nog voor ogen zie, die echt aan het rechtvaardigen was waarom hij dit masker moest dragen. Dan denk ik dat daar best nog wel even wat mag gebeuren. Maar zoals ik al aangeef, meer en meer gelijkgestemden vinden elkaar in Duitsland. En ik denk dat dat ook heel belangrijk is. Hier wil ik het in ieder geval bij laten. Hopelijk tot de volgende video. Dag!